Hashtag love nature. Hoeveel ik van je hield. Lol, smiley plus hartje. Extra hartje, blink wink. Vertel het aan de wind. OMG, een wind of wat? Hashtag not cool. Die in de bomen klimt, maar, Olga, zeg het aan geen mens. Ze zouden niet willen geloven dat, and this shit is real, seems legit. Alleen maar een man, dude. Alleen maar een vrouw, biatch. Dat een mens zo lief had, hashtag boner alert. Als ik jou, hashtag peace out greets. Ja. Die is goed bezig. Ja. Adrien van den Hof, een liefdesbrief voor Olga. Geachte Olga, nee. Beste Olga, toffe Olga, nee. Mooiste Olga, liefste Olga, leuke Olga, heerlijkste Olga, knappe Olga, ook verblindende Olga, adembenemende Olga, prachtigste Olga, wonder der natuur zijnde Olga, door God perfect geschapen Olga, of gewoon Olga. Mijn adoratie voor u is zo groot dat een brief, ook maar beginnen, niet in mijn macht ligt om de juiste aanhef te vinden. Ineens wordt het geweer van Stalder verlicht, heb ik het gevoel. Vincent Valks, nou, jouw liefdesbrief voor Olga Leijers. Mag ik ook gewoon met Adriaan kussen? Of? mag ik naar huis al? Het busje zal ik komen halen. Nee, ik denk, als ik met de vinnie kus, dat je de hele tijd in een auto zo... Dat is niet waar. Oké, okay, doe maar. Lieve spreek Olga. Jij, Gollander. Oké, okay, nee, sorry. Sorry. Ik zal het niet meer doen, Vinnie. Gollum had niet zoveel haar. Ah, maar het is Vincent Valks uitlagdag van mij. Is dat in een dag? Dat is toch officiële jaar? Okay. Ik ben wel aan het wachten op mijn brief, hè? Sorry, dat is waar. Twee streepjes weg bij jullie. Hopla. Mag dat? Liefdesbrief mag. Van Vincent Valks. Lieve Olga, als ik bij jou ben, dan voel ik me oud. Maar tegelijkertijd voel ik mij zo hulpeloos als een pasgeboren baby. Als ik in uw ogen kijk, dan denk ik de zin van het leven te kunnen ontcijferen, maar dan ben ik wel mijn eigen naam vergeten. Ik voel dat onze liefde niet kan zijn. Ik ben getrouwd, jij hebt een vriend, uw papa is Jan Leijers. Maar het kan mij niet schelen hoe moeilijk het is om samen te zijn, want niets is moeilijker dan niet met jou samen zijn. Ik ben ook maar een eenzame lifter op deze lange way to your heart. Eenzaam, eenzaam. Ook al sta ik hier tussen nog wat andere Olga Verleijers. Eenzaam, want altijd als ik niet bij jou ben, ben ik altijd alleen. Laat je hart spreken en geef punten, Olga. En wij over nu al naar de beslissende ronde. Het vragenvuur is een ronde waarin Olga onze hofmakers onderwerpt aan een laatste vragenvuur van snelle vragen. Begin bij Stijn van de Voorde. Stijn. Ja, Olga. Stel dat wij samen een nacht mogen doorbrengen. Wat verwacht je dan van mij? Flikken aan uw deur. Stel je vraag gewoon nog eens, ja. Olga. Stijn. Ja, Olga. Stel, we mogen samen een nacht doorbrengen. Wat verwacht je dan van mij? Dat ik 's ochtends niets moet betalen. Adriaan. Ja. Zeg maar, Olga. Ik eet enorm graag chocolade. Oei. Jij? Vraag toch zo mager. Gast. Sorry. Ja, nee, ik dacht dat vrouwen die veel chocolade eten, dat die dat eten als een soort substituut, omdat ze te weinig seks hebben. Dus ik zou zeggen, jij zit hier, ik zit hier. Misschien kun je van mij genieten in mijn pure. Alright. Vincent, wat ben je
aan het denken? Ik was eigenlijk aan het denken aan Leonardo da Vinci. Laat me dat even uitleggen. Ja, ja, ja. Wat hij wel niet mocht gedacht hebben en gevoeld toen hij de ogen van de Mona Lisa aan het schilderen was. Want ik heb dat al een hele tijd, als ik uw ogen zie, dat ik die wil schilderen. Maar het enige probleem is dat die kleuren nog niet uitgevonden zijn. Lieve Olga, ja. Ik vrees dat dit een, nee. Ja, dit is een heel heavy moment. Nu moet je een zin beginnen met de loser is. Ik ben hier te jong voor, Bart. Nu dan doen we het gewoon met allemaal. Ja. Daar ben je nog niet te jong voor. Dus ik moet nu kiezen. Ja. Nu. Je moet nu kiezen, Olga. Zeg het. Begin met het spijt me. Het spijt me. Echt super, super, super hard. Zal wel. Ja, maar degene die zich het meeste zorgen maakt, je moet het eigenlijk niet doen, want het spijt me, maar de loser is Stijn. Oh. Dat is zo keihard. Ik snap het zelf ook niet. Ik ook niet. Maar dat is zo keihard. Ja? Dat is zo keihard. Ja, gelukkig is dit een menselijk programma en daarom vervolgen we nu met De Loser Spreekt. Ja. Tot jou, Olga. Olga. Het is raar wat er met is gebeurd. Maar elke mens maakt fouten. En jij hebt daar ook recht op. En daarom is het misschien een goed moment om je fout goed te maken en toch voor mij te kiezen. En je hoeft dat niet gratis te doen. Ik heb hier... 10 euro. Die later veel meer zal waard zijn. Want wij worden meer dan 10 euro, uiteraard. En als we dan toch misschien naar de finale kunnen gaan en je zou mij dan toch nog kussen, dan ben ik bereid om daar nog eens 5 euro bij te doen. En dan komen we al heel snel aan 15 euro. Of, zoals Adriaan soms nog zegt, 600 frank. En Olga, dan kan ik alleen maar zeggen, 15 euro is misschien niet zo heel veel geld, maar het zou wel meer zijn dan wat die twee mannen ooit aan jou kunnen geven. Zo laag. Olga, hebben deze ontroerende woorden jou op andere gedachten kunnen brengen? Het is 15 euro, hè. Hebben we vandaag eigenlijk al 2 keer Noor genoemd, hè? Vincent heeft een punt. Ja, Stijn, spijt me. 15 euro. 20 euro. Groot applaus voor Stijn van de Voorde. De finale wordt gespeeld door Adriaan en Vincent. Vincent en Adriaan maken Olga nog 1 keer finaal het hof om de beurt. De laatste spreker stelt de titelvraag van het programma. Olga, mag ik u kussen? Olga beschikt over 2 mogelijke antwoorden. Ik dacht dat je het nooit ging vragen en ze stort zich op de aanvrager. Of laten we gewoon vrienden blijven en ze stort zich op de tegenpartij. De finale heeft ook een soort onderwerpje. Olga houdt van fikse ruzies. Beschrijf een fikse ruzie waar Olga in voorkomt. Geef een trefwoord, Vincent. Paulus de boskabouter. Adriaan? It takes two. Wat treft je het meest, Olga? De boskabouter. Okay. Vincent, jij begint. Olga, we zitten op een restaurant en zoals gewoonlijk hebben we weer slaande ruzie. Maar dan zonder het slaan, dat is meer iets voor een... oudere generatie. Jij zei boos op mij omdat ik met een andere vrouw aan het praten was. Maar ja, die kwam onze bestelling opnemen. Maar wat moest ik doen? Ik ben boos op u omdat jij je groentjes weer niet hebt opgegeten. En jij zegt, zeg, zou je een baard eens niet afdoen? Want ik zit hier precies op restaurant met Paulus de boskabouter. Waarop ik zeg, ah bon, uw zussen hebben daar nooit een probleem van gemaakt. We zitten samen in een auto, we zijn aan het rijden en jij vindt ineens iets. En je zegt, hey, wat is deze? Ik zeg, dat is cd'ken. Cd'ken, wat is dat? Ik zeg, ja, dat is, dat is na het cassetje gekomen. Cassetje, wat is dat? Ik zeg, ja, daar staat muziek op. Ah, een soort oude mp3-speler. Ik zeg, ja, een soort oude mp3-speler. Ik zeg, oh, dat is toch een kind soms, hè? Ik zeg, en trouwens, by the way, dat is wel gewoon mijn favoriete cd die ik speciaal voor deze rit heb gemaakt. En die heet Sexy Time in the Night. En je begint mij gewoon keihard uit te lachen.
We zitten in de auto naar huis en ja, het is koude oorlog. Hè. Veel beeld, weinig klank, je kent dat. En we zijn met mijn auto, maar jij rijdt toch, want ik heb weer te veel gedronken. En ik ben mijn kas aan het opfretten, want je zit de ganse tijd 50 per uur aan het rijden in tweede vitesse. En je kijkt naar mij met zo'n blik van... Wat gaat het doen? En ik zeg oké. Dus ik pak uw gsm, ik ga naar Instagram en ik verwijder uw account. En ik kijk naar u met zo'n blik van... Ik ben niet zo goed in blikken. We zitten dus in een auto en ik zet die cd dan uiteindelijk op. En het eerste nummer is Marvin Gaye, Sexual Healing. En jij zo, oh, wat een zeikmuziek is dat. Dus ik word kwee niet hoe kwaad, want ik zeg, Marvin Gaye, dat is gewoon een genie. Hè? Dus ik skip door naar Right Stead Fred. Too sexy for my love, too sexy for... En jij zegt, amai, jij doet ineens zo super gay. En ik zeg, super gay? Doe niet zo onnozel, trut! We komen thuis, we komen de living binnen en het eerste wat jij doet is mijn platencollectie van Paul Michiels solo op de grond smijten. En als er één ding is waar je met je poten moet afblijven, dan is het Pollepap. Dus ik ben nu arrogant gedacht, ik beu aan het worden. Ik doe mijn broeksriem uit en ik doe mijn pyjamabroek aan. En ik ga boos in bed liggen. En als je dan uiteindelijk toch naast mij komt liggen, dan zeg ik, Olga, jij bent echt een kutwijf. Maar is wel het mooiste, het slimste en het liefste kutwijf dat ik ooit al ontmoet heb. Dus daarom vraag ik je. En ik skip dan door naar het liedje dat je misschien wel leuk vindt. En we komen dan onvermijdelijk bij het laatste nummer op de cd, The Way to Your Heart. En jij zegt, oh, dat nummer van onze papa, ik had niks origineler kunnen kiezen. Het is altijd datzelfde nummer. Er zijn toch hij heeft toch geen veel schoon nummertjes gemaakt. En ik zeg, oh, wacht even. Nu moeten we even. En ik zet een auto aan de kant. Ik zeg... De Soul Sisters, Polle en de Jakke, die hebben maar één goed nummer gemaakt in hun leven. En dat is The Way to Your Heart. En jij zegt, dat is niet waar. En ik zeg, dat is jawel. Jij zegt, dat is niet waar. Ik zeg, dat is jawel. En jij zegt, dat is niet waar. En dan zeg ik ineens, amai, Olga, jij bent zo schoon als je kwaad bent. Mag ik u kussen? Ik denk dat we toch beter vrienden blijven. Ik wist het! Deze magische kussen werd gewonnen door Vincent.